In de monumentale haven van Den Helder is een groep Friesen dwaande bij de restauratie van een heel bijzonder schip. Het gaat om een oud marineskip uit 1877 dat op stoom vaarde, maar ook gewoon zielekoe. Het is het laatste nog bestaande zielende schip van de marine. De Friesen binnen benammen inheerd om het dek op te knappen, maar himp. Eerst breng ik de hennep in en dan kijk ik hoeveel ik in moet brengen. Je ziet, ik slaat in kleine lusjes erin. Op sommige plekken doe ik wat meer als de naad wat dieper is. En op sommige plekken daar hoef je eigenlijk wat minder erin te slaan, afhankelijk van de diepte en de breedte van de naad. En zo moeten honderden meters wetterdicht maken worden. Op ouderwetske wijze, nadat de himp ombrocht is in de naden, wordt er een laag hiete pek oerhinnen smart. Een flinke klus. Ja, er zit een totaal het aantal naden komen we op zo'n 1750 meter gemiddeld. Heb ik het niet op de laatste centimeter uitgerekend. Dus je bent alleen bezig? Ja, we zijn nu wel aan het afronden, want we zijn nu eigenlijk het dek helemaal waterdicht. En we zijn nu dus de overgebleven resten van de pek zijn we aan het wegkrabben. Maar goed, ook dat is nog wel behoorlijk werk. Maar onder oren Scheepsreparatie Friesland is van dieren al een paar maanden dwaande maar de restauratie. Scheepsreparatie Friesland werkt op het stuit onder mesten en het tuig en van dieren tot met 2 oren het dek. Het schip wordt opknapt met jild van de provincie Noord-Holland en het Waadvoens. Uiteindelijk moet het een museum worden. Eind 2015 hoop je ze dat het schip volslijn klaar is.